belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Alle scholen van het funderend onderwijs op Curaçao die vallen onder het Rooms-Katholiek schoolbestuur gaan vandaag en morgen al om 11:30 dicht. Dat heeft te maken met de enorme hitte. Dat heeft directeur Roylia Pierre tegen het Extra gezegd. Aanstaande maandag wordt de situatie weer geëvalueerd. Volgens haar is het deze dagen moeilijk voor de kinderen om zich te concentreren als ze op school zijn. Daarbij komt ook naar voren dat de situatie niet op alle scholen op Curaçao in orde is. Aldus Pierre. De hitte die Curaçao sinds enkele dagen teistert heeft veel onverwachte gevolgen. Eén daarvan is de toename van de diefstal van airco's op het eiland. De Extra plaatst vandaag foto's van een kantoor aan de Christina-laan waar onlangs airco's van de muur zijn gehaald. De toename is zichtbaar, maar tegelijkertijd wordt een oproep gedaan aan iedereen om alert te zijn om te voorkomen dat meer airco's worden gestolen. De eigenaar van een luxueus jacht aan de Sint-Anna-baai is boos weggevaren. Hij zou eigenlijk tot oktober hier blijven liggen, maar vanwege problemen met de autoriteiten is hij naar Cap Panama gegaan. Dat meldt de Extra vandaag. De man was onlangs naar Santa Cruz gegaan, waar hij een vergunning heeft om daar te mogen liggen, maar de kustwacht heeft hem weggestuurd. Er waren meer incidenten en daarom is de man met zijn hele familie weg van Curaçao gegaan. Volgens Anna Krijger van Animal Rights moeten we ons zorgen maken over de leefomstandigheden van de 4 overgebleven dolfijnen die van Curaçao naar Saoedi-Arabië zijn vervoerd 3 maanden geleden. De beesten hebben het daar niet goed. Afgelopen maandag vond er een rechtszaak plaats waarin Animal Rights de rechter vraagt om de vergunningen op te heffen die zijn afgegeven voor het vervoer van de dieren naar Saoedi-Arabië. Tegelijkertijd wil Krijger dat mensen nadenken en bewust worden van het feit hoe we met de dieren omgaan. Aan het eind van Extra Journaal een uitgebreid interview met Anna Krijger. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você combina a bo. Advocaten Mirto Murray en Karan Duki vertegenwoordigen Sea Aquarium in de rechtszaak die Animal Rights heeft aangespannen. Volgens hen betreft het een verzoek van Animal Rights aan de minister op Curaçao om de vergunningen in te trekken. Zij hebben hun mening gegeven hierover tijdens de rechtszaak en wachten de uitspraak van de rechter over 6 weken af. Aan het eind van de Extra Journaal een interview met Mirto Murray en Karan Duki. De ontwikkeling van Oostpunt, zoals eigenaar Willy Maal en de Curaçaose regering voorstaan, lijkt gewoon door te kunnen gaan. Dat is de conclusie van een uitspraak van het Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Die bepaalde gisteren dat de hoge beroepen van de organisaties Carmabi, Fundación Pro Monumento en Fundación Defensa Ambiental tegen de ontwikkelingsplannen ongegrond zijn verklaard. De Extra besteedt op de voorpagina aandacht aan de behuizing van 2 jonge vrouwen. Samen met hun kinderen wonen ze in 2 onderkomens die nauwelijks woonwaardig zijn. Antoinette Dap van het programma Doene Un Chance deed eerder deze week al een oproep aan de bevolking van Curaçao om te helpen. De Extra is blij te melden dat veel mensen al hulp hebben aangeboden, maar alle hulp is nog steeds welkom. Daarvoor kan gebeld worden met 511-8915 of 671-5507. Krijgen van Animal Rights. In mei werd bekend dat het Sea Aquarium hier op Curaçao 5 dolfijnen wilde verkopen aan Saoedi-Arabië. Er is een kort geding geweest van Animal Rights begin juni. Toch zijn de dolfijnen daar naartoe vervoerd. Er heeft zich een tragedie tussendoor afgespeeld. Nu zijn er nog maar 4 dolfijnen. En vandaag was er een zaak waarbij Animal Rights zegt die dolfijnen moeten terug van Saoedi-Arabië naar Curaçao. Hoe ging die zaak?
De zaak is natuurlijk ontzettend gecompliceerd. Vooral omdat de dieren nu al een andere eigenaar hebben in Saoedi-Arabië. Dus we staan voor een voldongen feit. Dat maakt de zaak heel gecompliceerd. Over 6 weken verwachten we de uitspraak. Maar wat vooral belangrijk is dat we opkomen eigenlijk voor de leefomstandigheden van dolfijnen in het algemeen. Ja, want daar wordt nu heel veel aandacht aan besteed. Maar eigenlijk daarvoor werd er niet zoveel aandacht besteed aan het verkopen van dolfijnen, als ik het goed begrijp. Ja, dat klopt. Dat is eigenlijk iets wat in de laatste jaren steeds vaker onder de aandacht wordt gebracht. Ook in Nederland, namelijk het dolfinarium in Harderwijk. Daar is ook veel protest tegen, veel vraagtekens bij de manier waarop er met de dieren wordt omgegaan. En dat de dieren worden verkocht naar andere instellingen waar ze minder goed behandeld zullen worden. En dat is ook in het geval van het Seaquarium en de 5 dolfijnen die verkocht zijn aan Saudi-Arabië het geval. Want dat is het punt, hè. Ze waren hier ook natuurlijk in gevangenschap, maar hun omstandigheden waren veel beter dan in Saudi-Arabië. Ja, absoluut. Als je ziet wat de omstandigheden hier bij het Seaquarium zijn, dan zijn de dieren, hoewel ze in gevangenschap leven, toch in een redelijk natuurgetrouwe situatie. In Saudi-Arabië is dat totaal anders. Je kan je er iets bij voorstellen. Een dolfijn in Saudi-Arabië is sowieso een beetje gek. De ruimte die ze tot hun beschikking hebben is vele malen kleiner dan hier op Curaçao. Het water komt niet vers uit de zee. Het is gewoon chloorwater. Ja, het is water dat behandeld is met chloor om het te zuiveren. Als je foto's ziet van het aquarium in Jeddah in Saoedi-Arabië, dan schrik je echt. Want het is eigenlijk een klein zwembad voor gigantische dieren. De dolfijnen zijn heel intelligent, ook emotioneel heel intelligent. En ze zwemmen in het wild zelfs wel 100 kilometer per dag. Als je dat kan niet in een klein zwembad. Nee, absoluut niet. Dus die dieren lijden daar ontzettend. Als je bedenkt dat wij misschien de bewegingsruimte hebben ter grootte van een lift. Ja. Nou, dan word je helemaal gek. Ja. En dat is er ook wat er al met een van de dolfijnen is gebeurd in Saoedi-Arabië. Die heeft zichzelf te pletter gezwommen. Ja, en jullie zijn bang dat dat ook met de anderen kan gebeuren? Oh ja, zeker. We hadden zeker verwacht dat het slecht zou gaan met de dolfijnen in Saoedi-Arabië. Maar dat het al zo snel mis zou gaan, daar zijn wij ook heel erg van geschrokken. En natuurlijk hebben wij allerlei experts gevraagd om advies. Hoe komt het nou dat kan een dolfijn een einde maken aan haar eigen leven? Bestaat dat? En wat zou de reden daarvoor kunnen zijn? En die experts bevestigen unaniem, ja, dat kan. Ook dieren kunnen zichzelf zo'n pijn doen dat ze daar aan komen te overlijden. En dat komt door angst en door stress en door paniek. In eerste instantie kijken we 6 weken verder, dan horen we of daadwerkelijk de dolfijnen teruggebracht gaan worden. Als dat niet gebeurt, in ieder geval willen jullie meer aandacht blijven besteden aan het welzijn van dolfijnen. Ja, absoluut. En nogmaals, niet alleen maar op Curaçao, maar natuurlijk wereldwijd. Dit is een wereldwijd probleem waarin intelligente zoogdieren in gevangenschap moeten leven, kunstjes moeten doen voor publiek. Dat moeten we niet meer willen, dat moeten we niet meer doen. En we weten nu beter. Dus, mensen staan er ook niet bij stil, denk ik, hè? Nee, zeker niet. Want het is eigenlijk een grote vis. Ja. Je denkt, hij lacht de hele tijd. Hij is vrolijk. Dus ja, dan zal het wel goed zijn. Maar de werkelijkheid is anders. Het zijn ontzettend intelligente dieren die ook complexe sociale contacten en relaties hebben. Het zijn zoogdieren, net als mensen eigenlijk. En daar moeten we voor opkomen. Dat is onze plicht. Wij zorgen voor de dolfijnen, ze zijn onder onze hoede, dan moeten we ook goed voor ze zorgen. Maar op termijn, zo'n Seaquarium als hier op Curaçao of in andere landen, dat ziet Animal Rights liever ook niet? Animal Rights denkt dat voor een Seaquarium of welk aquarium ter wereld dan ook er heel veel kansen zijn om een sanctuary te worden waar dolfijnen niet meer kunstjes hoeven te doen voor publiek, maar onder zo natuurlijk mogelijke omstandigheden een heel goed leven kunnen leiden. Meneer Murray, gisteren was er een zaak in de rechtbank van Curaçao die aangespannen is door Animal Rights. Die willen dat dolfijnen van Curaçao die naar Saudi-Arabië zijn gebracht, dat de vergunningen die daarvoor gegeven zijn weer ingetrokken moeten worden. Waar gaat de zaak precies over? Het is een bestuursrechtelijke zaak om mee te beginnen. Dat betekent dus dat Animal Rights zich richt tegen de minister die de vergunning gegeven heeft.
En als zodanig hebben wij opgetreden voor de eigenaar van de dolfijnen en mogen wij in die zaak, die eigenlijk dus tussen minister en Animal Rights is, een mening geven. En de inzet is inderdaad de intrekking van de vergunning. Betekent dat Animal Rights vraagt aan de rechter, wilt u met de kennis van de wet nagaan of die vergunning terecht verstrekt is en of die mag blijven voortbestaan. Dus de zaak gaat nog niet over de vraag dat die dolfijnen teruggebracht moeten worden naar Curaçao? Nee, daar gaat de bestuursrechter niet over. En daarnaast, kijk, formeel juridisch zijn die dieren natuurlijk geleverd aan de partij in Saoedi-Arabië. Dus is er überhaupt van een terugbrengen geen sprake. Dat kan helemaal niet. Toch horen wij vanuit de kant van Animal Rights, mevrouw Anna Krijger, die zegt dat ze zich zorgen maakt over het leven van de dolfijnen in Saudi-Arabië. Eén zou al in hun eigen woorden zelfmoord hebben gepleegd. Dat lijkt me een ingewikkelde zaak. Is het ook, hè? Maar nogmaals even de zaak zelf, zoals die nu gisteren is geweest bij de rechter. Dat is echt puur het bestuursrechtelijke. Maar er is een brede verband, wat je nu ook schetst. En dat heeft inderdaad te maken met het welzijn. En laat mij garanderen dat ook voor de eigenaar van de dolfijnen, de voormalige eigenaar moet ik eigenlijk zeggen, maar ook voor het Seaquarium het welzijn van de dieren voorop staat. Ik kan daarbij ook nog toelichten dat in het verleden, toen het duidelijk werd dat het niet mogelijk was om deze 5 dolfijnen nog hier te houden, dat heeft te maken met allerlei ontwikkelingen in het zijn van dolfijn, maar ook met hun maturity. Je krijgt dan een soort machtsstrijd tussen een male, de dominant male binnen die groep. Dus op een gegeven moment was duidelijk dat deze 5 dolfijnen een andere bestemming moesten hebben. Daar is toen een aanbod geweest, een heel lucratief aanbod zelfs uit China, nadat Seaquarium, de eigenaar van de dolfijnen, die bestemming bezocht heeft bekeken en beoordeeld dat dat niet is wat zij willen voor de dolfijnen, is, ook al leverde dat een hoger bedrag op dan wat er nu verkregen is, gekozen om dat niet te doen. Dus ook bij Seaquarium staat het welzijn van de dieren voorop en is bewust gekozen voor deze instelling in Saudi-Arabië, die geleid wordt. De instelling ligt in Jeddah, aan het water in de Rode Zee, en die wordt geleid, volledig gemanaged door een club uit Europa die ervaring heeft met het beheren van dolfinaria rond de wereld. Het is niet een kleine club die dat beheert. Nou, je hint vast op Mosa en ik kan je vertellen dat het overlijden of het bericht daarvan ook bij Seaquarium als een mokerslag is aangekomen. Niemand had dit voorzien. Mosa was een jonge dolfijn met potentie, vrouwtjesdolfijn. En je noemde ook zelfmoord, maar dat is in ieder geval niet een begrip wat ons bekend is. Wat wij hebben begrepen uit het autopsierapport, dat is uitgevoerd door 3 deskundigen. Die hebben naast het lichaam van Mosa, dat hoort bij een obductie natuurlijk, ook nog bekeken de beelden die beschikbaar waren vlak voordat ze overleed. En wat ze daaruit opmaken, is dat ze op enig moment een hoge sprong uit het water maakt, vervolgens heel hard in het bassin zwemt en per ongeluk, denk ik, tegen een muur aankomt. Dus die intentie, het idee van bij dat zwemmen met volle vaart de muur raken, zodat ik mezelf van kant vermaken, dat is eigenlijk een idee dat van Animal Rights komt, omdat het autopsierapport gaat uit puur van de wetenschappelijke vaststelling. Dat is wat we zien op beeld. Dit is wat het lichaam ons leert. Vergrote ovaria, dat duidt op, ook de geziende leeftijd van Mosa, een wellicht eerste ovulatie. En dat kan ook bij mensen met pijn gepaard gaan. Nu schetst u een beeld van de opvang van de dolfijnen door een Europese organisatie die ervaring heeft in dergelijke. Seaquarium heeft bewust gekozen om ze daarnaar te brengen. Animal Rights zegt ze zitten in een bad, net iets groter dan een zwembad, met chloorwater en dat is slecht voor de dolfijnen. Ja, dat is het beetje jammer. En laten we wel wezen, tegen zo'n goede doeleninstelling als Animal Rights kun je het moeilijk publicitair opnemen. Dat moeten we voorop stellen. Alleen, ik vind het jammer dat zij telkens met feitelijke onjuistheden komen. Er is ook een kort geding geweest eerder, niet tegen de eigenaar van de dolfijnen, maar tegen Seaquarium. En daarin heeft bijvoorbeeld Animal Rights gezegd, ja, de instelling ligt duizenden kilometers in de woestijn, terwijl het aan de Rode Zee ligt. Nou, we hebben meerdere van dat soort feitelijke onjuistheden. We hebben ook uitgelegd, jullie zeggen wel dat die dolfijnen in een chloorbad liggen, maar als je een beetje nadenkt en echt deskundig bent op het gebied van dolfijnen, wat ik niet ben, maar in ieder geval heb laten vertellen, dolfijnen overleven niet in zoet water. Dat zijn zoutwaterdieren.
Dus het idee alleen al dat je kunt roepen dat ze in een chlorbad liggen, dat is denk ik bedoeld om, en dat hoort misschien bij Animal Rights, het publiek op te ruien om maar tegen het houden van dolfijnen te zijn. Bassin hetzelfde. Op Curaçao hebben wij de uitzonderlijke omstandigheid, wereldwijd zeer uitzonderlijk, dat wij ze in de vrije zee kunnen hebben, met weliswaar daar een rand omheen, maar in zeewater op die manier. Terwijl in heel veel instellingen, of nou Miami is of you name it, daar zitten ze in betonnen bakken. Dat is bij ons niet het geval. In Saudi-Arabië ligt de instelling aan zee, zijn er wel betonnen bakken, maar die zijn aanzienlijk groter dan wat Animal Rights doet schetsen. Een ander punt wat ze ook maar bij te pas en onpas aanhalen is de zandstormen. Nou, nu weten we allemaal, de zandstormen die komen voor in woestijngebieden, dus ook in Saoedi-Arabië. Maar ook daar is de instelling opgebouwd. Dus behalve die hele grote baden waarin die beesten de dag doorbrengen, zijn er ook aparte shelters die een stuk kleiner zijn, maar voldoende ruimte bieden en die ook volledig afgesloten kunnen worden. Ook dat is in de documentatie aan de minister hier, maar ook aan Animal Rights in het kort geding ter beschikking gesteld. Alleen, ja, dat komt niet uit natuurlijk om dat te noemen. Dus ook gisteren werd weer herhaald van ja, zandstormen en er is geen voorziening. Het bad is open. Nou, ik vind het een beetje jammer. Hè? Ik denk dat als je inderdaad het welzijn van de dolfijnen wil bevorderen, dan moeten we die discussie ook echt voeren, maar dan wel gebaseerd op juiste feiten. En u moet eerst de rechter maar bepalen wat het oordeel is over de vergunningen. Ja, dus dat is de eerste stap. Wat ook van belang natuurlijk is bij Sea Aquarium, is dat er geen sprake is van een exploitatie in de zin van alleen maar kunstjes laten doen. We zien hele mooie dingen als het gaat om de Dolphin Academy. We weten allemaal dat daar kinderen komen met speciale behoeften, special needs children. En of het nou het Down-syndroom is of autisme, dan zie je hele mooie dingen gebeuren. Kinderen met glimlach op hun gezichten, wanneer die door die therapie die ze ondergaan met niet alleen dolfijnen, maar ook met fysiotherapeuten erbij, ergotherapeuten. Dat is een heel pakket. Dat is goed, niet alleen voor de kinderen. De dolfijnen hebben er zelf ook plezier aan. En Curaçao. En Curaçao als geheel als toeristenbestemming. Het is een opmerkelijke zaak over die Animal Rights is begonnen. Er komen veel verhalen rond de zaak. Maar waar gaat het daadwerkelijk om? Wat moet de rechter nu daadwerkelijk toetsen? De rechter die nu benaderd is, dat is de LAR-rechter. In de juridische term is dat de bestuursrechter. En die moet gaan toetsen wat er is gebeurd bij de totstandkoming van de vergunning die uiteindelijk is verleend aan de eigenaar voor de export van de dolfijnen waar het hier om gaat. Nou, daar zit een toetsingskader aan vast. Dat toetsingskader vloeit voor onze eilanden hier aan deze kant van de wereld voort uit het CITES-verdrag. En het CITES-verdrag schrijft voor waar de rechter, of waar de instantie die de vergunning geeft naar moet kijken. En dus waar de rechter nu ook naar moet kijken of dat zorgvuldig is bekeken door de overheid. En een van de belangrijkste kernpunten daar is dat het CITES-verdrag voorschrijft dat je moet kijken naar bij het verlenen van een vergunning of het voortbestaan van deze specifieke diersoort waarvoor de vergunning wordt gevraagd in gevaar komt. En de vraag die de rechter nu dus moet gaan beantwoorden is, heeft de overheid met in het achterhoofd die norm op dat moment in januari de juiste beslissing genomen om die vergunning af te geven? Maar moet de rechter dan ook gaan bekijken wat de omstandigheden zijn en of de dieren gevaar lopen? Nee, dat is een mooie vraag. Dat is een goede vraag, want die kwam ook tijdens de zitting aan bod. De locatie waar de dieren naartoe gaan is voor die toets niet van belang. Want die toets die ziet erop, komt het voortbestaan van de diersoort in gevaar wereldwijd. Niet specifiek deze 5 dolfijnen. Dus de locatie, de plek van aankomst voor de dieren, is niet van belang. Dus eigenlijk de kern waar de rechter aan moet kijken is veel kleiner dan de hele discussie die eromheen gevoerd wordt. Absoluut. Daar voeg ik nog aan toe dat diezelfde discussie in iets andere vorm tijdens het civiele kortgeding ook naar voren was gekomen. En daar heeft de rechter in even mijn bewoordingen, ik vertaal het even vrij voor ook de luisteraar en de kijker, aangegeven dat het feit dat je ergens naartoe gaat waar de leefomstandigheid niet zo mooi is als hier op Curaçao, want we hebben hier op Curaçao een unieke situatie, prachtig dolfinarium, et cetera, nog niet meebrengt dat het daarmee dus niet mogelijk of niet toegestaan is. Er zijn nu eenmaal mindere plekken op de wereld. Ja, zeker. Het geldt ook voor ons. Als wij verhuizen vanuit Curaçao, zijn er ook mindere plekken op de wereld. Misschien komen we daar wel terecht, maar dat betekent niet dat het per definitie dus slecht of fout is. En een bedreiging is voor het voortbestaan van de soort. Het
Belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.